Een man die zijn hoen uitliet in de Prinsentuin zich vermoord het lichaam in het wetter dreuwen en was kogen de politie. Zo'n 1 december werd Raymond Bruinsma vermist. Er is lang en vaak om hem zocht. Familieleden, vrienden en tal van oren vrijwilligers wien geregeld op een paad om ik maar het liedste spoor van hem te vinden. Overal in Ljouwert hing je flyers met de afbeelding van Raymond. De wut bot maailibben maar de familie. Het is een gemis, vooral voor zijn familie. Dus ja, mijn denken en mijn gedachten zullen wel bij zulke mensen zijn. De vindst van het lichaam zag vlak voor de Naïersdoek op dezelfde locatie loopt een soort publiek. Ik denk, nou, dat is niet goed. Politie, scherm. Toen dacht ik direct aan die Raymond die vermist is. Het lichaam is mijn naam veronderziek. Toen was definitief duidelijk dat het om de vermiste Raymond gaat. Een vertrouwenspersoon van de familie had erbij bij West en we hebben het identiteitsbewijs van Raymond in zijn kleren aangetroffen. Dus dat is duidelijk, dat moet heftig wijzen voor de familie. Het is heel heftig van de familie dat je nou het meest zwarte scenario wat je voorstellen kennen, dat het nou beweerd wordt is. Ja, want de familie heeft altijd nog een beetje hoop gewoon. Ik denk dat je als ouder altijd hoopt dat het oors is. En dat is in dit geval net zo West. Op dezelfde locatie wie ik al een keer zocht, toch doekteams van de politie.